Mensen zitten maar de handen in het hier om de nije koep er sa uitsjocht. Of sa. De Kollerrun is een hutdraaf-evenement waarbij je onderwijs bekoegelen worden met farvenpoeier. Het wie een onderdeel van het dorpsfeest in Himpensteerns. Er is orenpoeierbroek als oors en daar is nou alle opscooroer. Het dorpshuis De Biening zit eronder. Normaal is het altijd wedden de roer en een sponsor van bezig en het is al je skin. Alleen dat waren juist er net. Dus ja, toen een allerijl maar een skinmaakbedrijf belt. En die wie van hem aan. Ja, die had zijn best even ding, maar ja, ik hier beter nice rekenen, wat wilde net helemaal houden. Een skiermaakbedrijf beziekert het nog voor te poetsen, maar het giet moeizaam. De kazine blauw, het wil net van de Huske wijn af. En ik de feesttinten zit eronder. Net alleen de ondernemers hebben er les van, ook de hutdravers. Er is de Aroene 24 uur massaal hier wasken. Ik denk nou 4 keer. Het krijgt mijn bier proberen, maar dat moet net. Dus ik denk ongeveer 4 keer, 6 keer. Op een gegeven moment heb ik de schuursponsor bij me, dat moet je het. Vind je het dan ook vervelend dat er nog zo in zit? Nou, ik hoef gelukkig net naar squallen meer. Ik wil in de vreed even en ik kon het ontwerk. Dus ik zit de hele week thuis. Ik vind het zo heel erg. Ik heb het net heel erg in mijn hier. Nou. Gewoon heel beetje hierachter. Kappers hebben een soort extra werk, omdat het heel dreig is om de farven weer uit het hier te heljen. Het is heel moeilijk. Het is echt rotspul eigenlijk. Het is, de rode kunnen we er aardig uit krijgen, maar de groen-blauwige die is het hardnekkigst. Judith's haardesign is Sjoerd speciaal iepen van mensen mooi gekleurd hier. We hebben het behoorlijk druk. We zijn 9 uur begonnen en vanaf die tijd zijn we eigenlijk steeds bezig geweest. Ze bellen steeds en de mensen die vandaag niet kunnen komen, die komen morgen of overmorgen. Dus ja, het blijft toch wel doorgaan. Mensen die Dupierre binnen kunnen via Facebook een klachtenformulier invullen. Al dit net Eltsenieren met het veld slaan. Dan sprak ik van de morgen met de organisatie. Tak om hier, ons weer een Kollerrun van. Doe dan weer mij? Ja. Maar dan doe ik gewoon een pet op of zo.